Je hoort wie er felle opklarings. Je hoort wie er zinnen er dus regelmatig bij. Maar er wie nog een aantal buien actief. En van de komende dagen, ja, het wordt stadig gewoon milder, maar het blijft nog onstabiel. De verwachting, joen en vannacht. Een paar buien, buikjes, opklarings, letter vannacht berint de loft. En dan hebben we in het westelijke pad van de provincie in de rind van de nacht komen ze op een beetje ruim. De temperaturen zijn 6 rond 8 graden en de wind wordt weer sterker, krachtig rond hut, krijgt 6 rond zon, hield voor het kustgebied en komt uit zuid en zuidwest. Morgen eerst ruim en bewolking, in de middag dags ik nog wel de zinnen en komen ze op een paar buien of buikjes. Temperaturen morgen om bij de 13 graden heen en een stevige wind, krachtig rond hut, krijgt 6 rond zon, zuid-zuidwest, in het kust- en maatgebied betitens stormig, krijgt zon rond 8. Let erop, bedij bekomt dat al je wat. En dan fruitje. Fruitje naar een waasje maar. Dat is wel een bui of een buikje. Maar een temperatuur nog om bij de 13 graden heen. Ja, op donderdag zitten we omheen. 16, 17 graden en op vrijdag zijn 16 graden. Maar op beide dagen blijft het net droog. De zinnen is er wel eens even bij. Maar er is ook een protte bewolking. Maar ruim of een paar buien. Nou ja, allemaal die temperatuur dat is weest. En voor het weekend ziet het er aardig uit. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.